Beste mensen, we namen de media van het welkom op deze passenconferentie. Voordat ik het woord neem, wil ik graag je even onze trailer zien die bij het thema van vanmorgen past. Dus ik zou zeggen, Inge, druk op de knop. Dank u wel. Beste mensen, ik begin in het Fries, maar wij willen graag onze cold cases zo vier mogelijk de vrouw insturen. Daar zullen de ambassadeurs haast wat meer over vertellen, dus ik skekel in een oer. Eigenlijk zou het in het Engels maken, maar ik doe het in het Nederlands. Dames en heren, van harte welkom. Bij gelegenheid van de instelling van het cold case team Tresor. Gelet op de weersomstandigheden en de geschiedenis hier bij Tresor zijn het bijna geen cold cases, maar diepvries cases. Maar wat maakt dat eigenlijk uit? Want als je naar het journaal kijkt, als je de krant opslaat, tv aanzet, het is eigenlijk ongelooflijk hoe geschiedenis in onze samenleving een rol speelt. En telkens op de meest onverwachte momenten, soms als een bom inslaat, soms als een veenbrand weer oplaait. Maar overal en nergens is geschiedenis om ons heen. En er is zo'n mooie uitspraak van een of andere Engelse schrijver die zegt: het verleden is niet dood, het verleden is nog niet eens voorbij. En dat is iets waar we hier bij Tresor eigenlijk dagelijks mee geconfronteerd worden. Deze week bijvoorbeeld op de tv het nieuws over de politionele acties. Heel lang geleden al, decennia geleden, maar toch, het komt steeds weer naar voren toe. En er is natuurlijk ook de laatste tijd landelijk en hier in de provincie veel te doen over cold cases die voortdurend weer in de belangstelling staan en ook opgelost worden. Steeds weer dus dat verleden dat een rol speelt, waar we een plek voor moeten zoeken, waar we mee moeten leren omgaan. En ja, hier in Tresor met 30 kilometer archief, en u weet hoeveel A4'tjes er op een meter gaan, dat zijn er, ik zal het verklappen, dat zijn er 8000. Tweezijdig, 16.000 pagina's keer 30.000 is een 500 miljard pagina's met feiten, maar ook met raadsels, vragen, mysteries. En ja, we hebben als Tresor gezegd, we willen met een cold case team proberen om een aantal van die mysteries op te lossen. Vragen op te lossen die voortdurend in Friesland weer op tafel komen. We hebben er ook nog veel aandacht aan besteed, maar laten we eerlijk zijn, we leven sinds een aantal jaren in een totaal andere wereld. Waarin we met de sociale media, interdisciplinair, met allerlei deskundigheden opnieuw weer kunnen kijken naar de vragen die hier leven. De ambassadeurs zullen daar straks ook meer van vertellen. Wat wij vandaag doen is de lancering van de eerste cold case. Het is ook om met elkaar wat op gang te komen en ervan te leren. En die cold case, er is al heel veel onderzoek naar gedaan. Dat is een brief uit de 17e eeuw, dus het is echt een diepvries case. Een brief uit de 17e eeuw met geheimschrift, waar heel veel geleerden al de tanden op stuk hebben gebeten. Maar wij denken dat wij die brief uit de 17e eeuw met behulp van iedereen via de sociale media, via het netwerk, dat we dat raadsel kunnen oplossen. In de persmap vindt u ook meer informatie over dat geheimschrift, maar u moet zich voorstellen, Friesland 17e eeuw, Nederland 17e eeuw, 80-jarige oorlog, 1648, vrede van Münster, alles was nog heel breekbaar, hoe zou het lopen met de republiek? En in dat hele spel, dat politieke, diplomatieke spel van die republiek, speelde Friesland een rol, speelden Friese families een rol. En in het familiearchief van de bekende Friese familie van Sminia is dat geheimschrift opgedoken. En we zouden ongelooflijk graag willen weten, waar gaat dat nou over? Is het iets heel persoonlijks of is het een belangrijk diplomatiek stuk? Gaat het over militaire zaken? Gaat het over internationale zaken? Dus wij zullen met het in de wereld brengen van deze brief proberen om het raadsel op te lossen.
En misschien is het een Nederlandse historicus, maar het zou ook een Japanse geniale jongen of meisje kunnen zijn die met een bepaald programma de codes breekt die in dat geheimschrift zitten. Daar beginnen we mee, maar we zullen de komende tijd verder gaan met andere cold cases. We hebben nog de onopgeloste diefstal van een 100-tal belangrijke boeken uit de bibliotheek van de Universiteit van Franeker. Ook een diepvriescase, maar wie weet kunnen we met de nieuwe media die boeken weer op het spoor komen. We hebben natuurlijk niet alleen maar objecten, maar ook mensen waar we mee aan de slag willen de komende periode, volgend jaar. Na de case van het geheimschrift is bijvoorbeeld Fetsje de Graat uit de 19e eeuw. Fetsje die veroordeeld is in verband met een moord. Fetsje wordt verbannen, verdwijnt en hoeveel mensen ook hebben gezocht, we hebben Fetsje nooit teruggevonden. Nou, zo zijn er heel veel cases te bedenken. We nodigen mensen ook uit om hun eigen vragen die ze hebben te stellen. Daar kunnen we ook mee aan de slag met het Cold Case team. Maar dus vandaag echt de start met het geheimschrift uit de 17e eeuw. We gaan het de wereld uitbrengen en misschien is morgen de oplossing gevonden. We zijn heel benieuwd. Dat even over de inhoud. Nogmaals, in de persmap vindt u ook meer informatie. Maar het is fantastisch dat we ook hulp krijgen. En daarvoor wou ik eerst het woord geven aan Neeltje van der Weijden van Tresor. Goedemorgen allemaal. Cruciaal in deze cold cases zal de hulp van het publiek zijn. Wij zijn op zoek naar ambassadeurs. En ja, wat is eigenlijk een ambassadeur? Ik heb er even een definitie voor opgezocht. Een ambassadeur wordt als informele titel meegegeven aan mensen die een organisatie of groep voor promotionele doelen vol overgave vertegenwoordigen. Zo'n ambassadeur probeert een organisatie of zaak meer bekendheid te geven. Nou, ik denk dit slaat de spijker op zijn kop. Wij weten een heleboel van geschiedenis, maar wij weten bijvoorbeeld niet heel veel van codeskraken en de ICT-mogelijkheden van tegenwoordig. Daarom zijn we op zoek naar mensen die ons daarbij willen gaan helpen en die ambassadeur willen gaan worden. Nou, we hebben al 3 ambassadeurs voor het Cold Case Team Tresor gevonden. En 2 zitten hier naast mij en 1 zit in de zaal. Dus ik wilde graag nu het woord geven aan de eerste ambassadeur. En dat is de heer Wessel Veenstra. Dankjewel. Er zit natuurlijk veel overeenkomst tussen historie, het onderzoeken van historie en het politiewerk. Het is puzzelen. Het is vaak intrigerend. Wat voor verhalen zitten er nou achter? Daar wil je achter komen. Dat is ons vak. En dus vol overgave willen wij ook graag ambassadeur zijn in de cold cases van Tresor. Het gaat ook over ons vak en hoe je dat kan benaderen. Als ik dan vanuit de huidige tijd kijk, en ja, voorbeeld is natuurlijk ook een soort cold case, Vaatstra waar we mee bezig zijn, maar Andrea Luten, en ik kan er nog een hele rij opnoemen. Je komt met een bepaalde benadering. Je pakt dat anders aan tegenwoordig dan het vroeger ging, je besteedt er meer aandacht aan. En daarom is het ook goed om aan deze zaken aandacht te besteden. En een van de manieren om dat te doen, en die we ook als politie kiezen en ook nog enorm in ontwikkeling hebben, is, ja, het is zo'n mooi Drents woord van crowdsourcing. Ik heb vannacht ja, liggen denken van hoe zou je dat nu in het Fries moeten vertalen. Hè? Een soort publieksbronnen of zo, publieksbronnen die we zoeken. Het is al lang aangetoond in de wetenschap dat als je je probleem, je vraag deelt met heel veel mensen, dat je dan een veel grotere kans hebt dat je een probleem oplost. Dat proberen wij ook als politie te doen. U ziet ook steeds meer in de media dat wij het publiek proberen te activeren en mee actief te zijn en mee te denken. En daar geloven wij enorm in en vandaar dat we ook graag ambassadeur zijn in dit cold case team. Want dit wordt gedeeld met de wereld, daar zullen we straks ook wat over horen hoe dat gaat. De andere ambassadeur hier naast mij, collega Fred Nauta, die zit er op kop en oren in die innovatie. Zal er ook iets over zeggen. Maar het is natuurlijk intrigerend, want wat is daar nou gebeurd op dat politieke kruispunt wellicht aan het eind van de 80-jarige oorlog? Is het een intrige die politiek is? Gaat het over een mens? Gaat het over andere strategie, overgang van bestuur? Of is het belangrijk voor de geschiedenis? Is het misschien een missing link in de geschiedenis? Het intrigeert, het is een puzzel.
En dan gaan wij vol overgave ambassadeur in zijn, Fred. Aan jou het woord. Ja, ik ben dus ook gevraagd als ambassadeur en daar moest ik natuurlijk wel even over nadenken. Hè. Ja, wat zou ik daarvoor kunnen doen? Dat is een heel andere tak van sport dan ik gewend ben. Mijn rol bij de politie is om cold cases, maar ook andere zaken in de publiciteit te brengen. Hè. Dus verzoeken aan het publiek om informatie aan ons te verstrekken. Dat doe je via de media, maar ook tegenwoordig via internet, de social media. Nou, dat bewijst, dat helpt. Ik heb in al die jaren dat ik dit nu doe, heb ik een heel netwerk van mensen bij de media, journalisten en noem maar op. Dus ik kan heel veel, zeg ik in populair, lawaai maken om een zaak onder aandacht te brengen. Nou ja, dat zou Tresor heel goed kunnen helpen. Dus als er iets bijzonders is, een geheimschrift, maar dat komt nog meer over een vetje, om dat naar buiten te brengen en dan mensen vragen van, nou help ons hierbij. Dat hebben we niet alleen maar nationaal, maar er is ook een politieorganisatie, een internationale politieorganisatie. Dus zo zou ik dat ook uit kunnen zetten. Nou, wij doen het ook op basis van vrijwilligheid. Het is niet dat je zegt, hey, de politie gaat die tijd aan besteden. Nee, we doen het op basis van vrijwilligheid. Dus, maar we willen toch graag onze cultuur bewaken en onze diensten verlenen. Dat is het. Hartstikke mooi. Hoe word je nu ambassadeur? Want dat is dan een belangrijke vraag. In principe kan iedereen ambassadeur worden door op ons prikbord op onze speciale Facebookpagina te melden: ik word ambassadeur van de Cold Case Tresor. Je kunt ook twitteren: ik word ambassadeur van Cold Case Tresor met de hashtag Cold Case Tresor, heel verrassend. Of een e-mail sturen: ik wil graag ambassadeur worden van Cold Case Tresor naar het e-mailadres coldcase@tresor.nl. Je kunt natuurlijk ook de zaak gewoon volgen op onze sociale media en internetsites. Wat verwachten wij nou van onze ambassadeurs? Nou ja, het enige wat je daarvoor hoeft te doen is heel veel zaken delen met je netwerk. Retweeten, volgen, verspreiden. Als het niet online is, dan in de sportclub of in de politieke vereniging waar je toevallig actief bent. Het zou heel mooi zijn dat dit heel breed bij mensen bekend wordt, dat het aanwijzingen verzameld worden en dat we op die manier de code kunnen gaan kraken. Alle ambassadeurs willen we een plekje geven op onze Facebook-site in een soort Wall of Fame als dank voor de inzet. Dat was het. Dank u. Misschien zijn er nog vragen. Misschien mag ik zelf zo vrij zijn om de eerste vragen te stellen aan de ambassadeurs. Wij proberen heel veel te leren nu van de politiedeskundigheid. Ik zou me ook kunnen voorstellen dat de politie weer kan leren van de manier waarop, nou ja, zoals we hier ook met elkaar als historici en archivarissen en genealogen zitten, dat het voor jullie ook nog nuttig zou kunnen zijn om die disciplines te leren kennen, mensen te leren kennen en misschien ook in eigen zaken te betrekken. Zien jullie dat ook zo? Er zit een historicus in het publiek, zelfs iemand die gepromoveerd is als historicus, begreep ik net in het voorgesprek. En we hadden een discussie, we zijn nu momenteel, ik zit in een landelijke selectiecommissie om recherchekundige masters te werven. En daar had je eerst inderdaad de discussie, ja, moeten we historici aannemen of niet? En toen hebben we gezegd, natuurlijk, dat moet je vooral doen, want dit zijn puzzelaars. Maar niet alleen dat, ze weten het ook op een wetenschappelijke manier te benaderen. Daar zitten methodes aan vast, die kunnen wij goed gebruiken. Dus als iemand geschikt is in zo'n selectie, dan is het al heel gauw ook een historicus. Want er liggen veel raaklijnen dus, tussen onze vakken. Het oplossen van mysteries, zo je het wil noemen, of van misdrijven in ons geval. We worden er allemaal door geïntrigeerd, hè, want we zijn het niet toevallig geworden, of historicus of politiemens, maar het gewoon willen oplossen. En ja, daar vinden we elkaar. En natuurlijk maken wij daar ook wel eens gebruik van in onderzoek. Misschien nog goed om te noemen dat Arjen Dijkstra de derde ambassadeur is van het Cold Case team. De historicus. En toevallig ook niet gepromoveerd historicus. Ja, ja. Misschien nog vragen uit de zaal. Nou, ja. Jan eerste. Ik las in het persbericht dat het was om vanwege het 10-jarig bestaan ook van Tresor. Wat heeft dat er nog verder mee te maken? Is dat de belangrijkste reden dat jullie er nu mee beginnen? Ja, nou, je zou inderdaad kunnen zeggen van, is het niet iets wat al
150 jaar geleden bedacht had kunnen worden. Maar ik denk nu in het kader van 10 jaar Tresor. En vooral toch ook door dat we hier erg bezig zijn met de vraag van hoe kunnen wij het publiek inschakelen. Vooral nu met de nieuwe media. Dat we hebben gezegd van cold cases, dat intrigeert altijd. Mensen zijn erbij betrokken. Dit is wel iets om een heel groot publiek bij Tresor en bij de geschiedenis te betrekken. Dus het is, de 10 jaar was de trigger om erover na te denken. Maar uiteindelijk is het een nieuwe fase waarin we met elkaar terechtkomen. En waarin we als Tresor, maar ook als historici denk ik, dat is toch altijd wel een wat gesloten wereld zou je kunnen zeggen. Maar nu heb je de kans om zoveel deskundigheid te mobiliseren over de hele wereld. En met die cold cases gaan we dat nu eens proberen. Kijken wat dat gaat opleveren. Verder nog vragen? Nou ja, ik vrees me wel, Jim, ik wil bij onderzoek een soort van gecodeerde berichten of geheimschriftachtige epistels, dat Jim dat wil zien kan. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik ben er nog net zo vol tjinkom. Meestal ben ik mensen die verschrikkelijk belabberd schreeuwen en liet het hartstikke maar dat komt net zo vol tjin. Ik weet wel van het begin, toen ik bij de politie weer, ik ben een vrij oude man, maar dan schreeuwen we zondiger jaren. Dan hier is nog wel eens mensen die vonden het een aardig ietsje om mij onzichtbare inkt te schreeuwen of wat dan ook. Maar volle gekker heb ik het met mij maken. Maar de just het natuurlijk wel volle meer in de literatuur, waar het hier over geheime diensten, inlichtingendiensten, wie in de Tweede Wereldoorlog bijvoorbeeld een heel mooie, werd een hele hoop verfilmingen over West binnen de Enigma-code en al dat soort van zaken meer. Maar in onze duistere politiewerk komt het tot heel net zo volle tjen. Aan de andere kant, als het wel lijst op het hele digitale netwerk wat we nu hebben, is natuurlijk versleuteling van teksten. En daar stuiten we wel heel vaak op. En dat is voor ons moeilijk. Daar is een woord bij dat heet scramblen. En dat is eigenlijk helemaal versleutelingen van gewone tekst. En daar komt het wel in. En dat is moeilijk genoeg om dat weer rond te krijgen in gewone taal. En SAS dus wel. Dus juist ik wil dat ik criminele organisaties soms volle meer gebruik maakt zien van digitale snelweg, het World Wide Web, dan van bijvoorbeeld telefoongesprek. In die zin komt het wat zien. Zeg wat we wel gaan doen, dat we in een heel druk onderzoek zitten en er ben echt doorgewinde crimineel dat die jongen via de telefoon wel in code praten. Ja. Ik tref die derde, tref ik tot punten, dan moet je als politie zijn, dan moet je dat al wel uitzieken, hé, wat bedoelen ze nou, wat gaan ze doen? Ja, dat zit nog wel. Ja, we gaan eerst een hashhandelaar heen, die doet kilo's hash en dan helpt hij 2 bossen bloemen, maar dan is het 2 kilo. Dat soort geheimtaal natuurlijk wel. Misschien nog een laatste vraag. Wij zijn natuurlijk nog even beschikbaar. Had je maar wat meer specifiek weten willen? Nee, dan Tieren, dank. Wat is het nou? Ja. Ik doe een beetje over die geheimsticht van die Smidia. Is daar ook enige theorie over wat dat misschien zou kunnen zijn? Was die familie politiek actief? Dat zou kunnen zijn. Het eerste probleem is natuurlijk, is er überhaupt, ik kijk ook even naar de andere deskundigen hier in de zaal, een relatie tussen dat geheimschrift en van Smidia. Het komt uit het familiearchief van Smidia, maar we zullen eerst moeten ontdekken wat die context is geweest. Is er een relatie met van Smidia? En vervolgens had het te maken met de politiek-militaire situatie in die hele cruciale periode van de Nederlandse geschiedenis. Dus we weten helemaal niks. Nee, behalve dat het in dat familiearchief zat. Dus dat is de context. Maar ik weet ook niet, misschien dat onze mensen dat weten, waar dat stuk in dat archief is aangetroffen. Want het zit nu in de rubriek Varia, maar van Smidia heeft het vast niet in de rubriek zelf in de rubriek Varia gestopt. Kijk, dat is een archivaris. Er is een hobbebaard van Smidia, de man is in 1858 overleden. Die is dus na een sterfgeval van zijn dochter is die in de geschiedenis gedoken. En, die heeft dus alle familiepapieren van Smidia bij elkaar gebracht, maar die ging ook verzamelen.
En dat is allemaal in één grote archief bijeengebracht. En dat is eerst aan het Fries Genootschap gegeven. Maar in de praktijk betekent dat dan meestal dat het in de depots van het vroegere Rijksarchief, wat toen nog gevestigd was in de kanselarij, dat het daar terecht kwam. En daar is het toen ik hier, ik kwam hier in 80 te werken. En toen was dat, zeg maar, in de jaren daarvoor, was dat op een wetenschappelijke manier ontgonnen en toegankelijk gemaakt. Daar zat het in. Misschien met permissie mag ik als ambassadeur nog wat aanvullen. Er is ook een Hessel van Sminia geweest en die levende potverdikkie, die is oud geworden in die tijd, van 1580 tot 1670. Ja. Die maakte dus een groot deel van een enorm stuk belangrijke geschiedenis van Nederland mee. En je ziet de zoon ook, waar u het over heeft. Nee, dat is eigenlijk de zoon. Dat is de vorige Hobbe. Ja, die leefde van 1651 tot 1721. Hè, waar u net over memoreerde, die zaten natuurlijk in een hele turbulente tijd. Ja. En dat maakt het natuurlijk zo nieuwsgierig in het Friesland om erachter te komen van hoe zit dat nou? Hè? Overigens verbonden aan de Klinzen uiteindelijk, ja. De familie. En dat is misschien ook wel leuk om te weten, maar staat misschien ook wel vermeld in de persmap. En deze mannen die maken een carrière door openbare functies om daarin benoemd te worden. En dat had weer met netwerken te maken, maar ze waren ook deskundig in het kiezen van vermogende huwelijkspartners. Ja. Ze zaten dus in bestuur, hè? Ja. Dat was de achtergrond van uw vraag. Nog een laatste vraag. Zeer bedankt.